dat wel aankaart op die Sizi vermek istiyorum. Çabuk çalaylı. Goedemiddag allemaal. Heel goed dat jullie vandaag opkomen voor jullie democratisch grondrecht. De vrijheid van demonstratie om voor de Tweede Kamer te laten zien wat de misstanden zijn in het oosten van China, Oost-Turkmenistan. Het is fijn dat jullie zo bij elkaar zijn gekomen om te laten zien wat de misstanden zijn. Daar is vanuit onze kant, vanuit Denk aandacht voor in de Tweede Kamer. We hebben in het verleden schriftelijke vragen gesteld. Wanneer het gaat over de vrijheid van religie. Een wereldwijd goed wat ons betreft en de onderdrukking van Oeigoeren in China. Wij hebben een motie ingediend in de Tweede Kamer die onze regering oproept om de misstanden in Oost-Turkestan aan te kaarten bij de internationale gemeenschap. Binnen EU-verband, binnen VN-verband. En ik vind het vooral fantastisch om te zien dat er vandaag zoveel vrouwen hier naartoe zijn gekomen om het geluid te laten horen van die onderdrukking, van die misstanden in jullie land van herkomst. Ik vind dat het een blinde vlek is binnen deze Tweede Kamer, maar vanaf vandaag kan niemand het meer ontkennen dat er ook mensen zijn hier in Nederland die het leed wat daar gebeurt niet meer kan miskennen. Die blinde vlek is vandaag weggenomen en wat dat betreft ben ik echt heel erg trots op jullie. Wij staan achter jullie zaak. Wij gaan ervoor zorgen dat het nog meer aandacht gaat krijgen binnen de Tweede Kamer, in het Nederlands parlement. En we zullen de regering blijven oproepen om in internationaal verband binnen de Verenigde Naties de misstanden, de schending van mensenrechten aan de kaak te blijven stellen. Dank jullie wel. Dat kan wat ook alweer? Die politie gaat voor jouw familie